Omdat Zeeuwse agenten nodig zijn op de NAVO-top, was het voor evenementen hier lang onduidelijk of ze door konden gaan. We hebben eigenlijk gewoon het plan voortgezet zonder te weten of het wel of niet kon doorgaan. Het risico dat je mogelijk boekingen misloopt was een beetje te groot. En verder in deze uitzending. Brand toch aangestoken, denkt politie. En waar een week zonder telefoon toe kan leiden. Goedenavond. De gevolgen van de NAVO-top in juni vallen mee voor evenementen in Zeeland. Lang was er onzekerheid bij organisaties of hun evenement door kon gaan, omdat Zeeuwse agenten worden ingezet in Den Haag. Inmiddels overheerst opluchting. Elk jaar weer barst Hoek uit zijn voegen tijdens de Hoekse feesten. 4 dagen lang is het feest in het dorp. Een kermis, een braderie en natuurlijk muziekoptredens in de grote tent. Meestal zijn de vergunningen van de gemeente snel rond. Maar dit jaar was dat anders. En dus moest de organisatie meer risico's nemen dan anders. Wij hoopten eigenlijk al wat eerder van de gemeente door te krijgen. Van kunnen we er wel een beetje van uitgaan dat we door kunnen. Maar dat kregen we pas recentelijk en we hadden zoiets van als het dan niet wordt, dan is dat maar zo. En dan zien we wel wat we met de artiesten doen. Dus we hebben eigenlijk gewoon het plan voortgezet zonder te weten of het wel of niet kon doorgaan. Inmiddels is duidelijk dat het evenement kan doorgaan. Maar wel moest het veiligheidsplan aangepast worden omdat er minder politie beschikbaar is. Eigenlijk willen ze meer preventief, dat we wat meer preventief bezig gaan zijn dan reactief. Dus dan moet je denken aan misschien ook preventief fouilleren. Maar bijvoorbeeld ook dat we mensen ergens misschien even moeten neerzetten totdat de politie ze kan halen. Want het kan mogelijk zo zijn dat op het moment dat we politie nodig hebben, dat ze niet hier binnen de normale tijd kunnen zijn. Om dat te kunnen doen heeft de organisatie meer beveiligers ingehuurd. En dat betekent drukte bij de Zeeuwse beveiligingsbedrijven. Uiteraard worden er meer beveiligers ingezet. En dat heeft eigenlijk mee te maken omdat er 40% van alle agenten in het hele land worden ingezet rond de NAVO-top. En niet alleen de 2 dagen aan zich, maar ook daarvoor en daarna. Tijdens piekmomenten worden bij de Hoekse feesten 1200 bezoekers verwacht. Om aan de vraag naar extra beveiliging te kunnen voldoen, worden niet alleen extra mensen, maar ook technische hulpmiddelen ingezet. Denk er bijvoorbeeld aan mobiele cameramasten, die we dan ook koppelen aan een centrale commando-unit op locatie. Maar we hebben ook zicht op bezoekersstromen middels live cameratoezicht. We kunnen ook terugkijken op het moment dat er een situatie heeft voortgedaan waarbij de mensen die erbij betrokken zijn snel achterhaald kunnen worden en we daar ook snel op kunnen anticiperen. We praten erover door met Mercy Kamermans. Ja, die Hoekse feesten kunnen dus doorgaan met wat aanpassingen. Maar geldt dat voor alle Zeeuwse evenementen? Ja, met uitzondering van wielerkoersen. Die hebben wel echt te lijden onder die NAVO-top. Zo zijn bijvoorbeeld de ZLM-tour en de omloop van Borselen, die kunnen niet doorgaan. En dan heb je ook nog dat nieuwe evenementen, waarvoor nog een vergunning aangevraagd moest worden, dat die ook afgewezen zijn. Dat was bijvoorbeeld in Vlissingen het geval. Ja, en hij zegt 40%, maar weten we nou precies hoeveel Zeeuwse agenten naar Den Haag gaan? Dat heb ik nagevraagd bij de politie Zeeland-West-Brabant. Maar ze zeggen, ja, de planning is nog niet helemaal definitief rond. En we willen ook niet precies zeggen hoeveel agenten er achterblijven in Zeeland vanuit veiligheidsoverwegingen. In elk geval is het zo dat er zowel basisagenten als motoragenten, als mensen die in de ME zitten, allemaal naar Den Haag gaan. Maar het gewone politiewerk, als jij 112 belt, dan word je gewoon geholpen. Zaken die kunnen wachten, ja, die zullen tegen die tijd misschien even net wat langer moeten wachten. Dankjewel, Mercy. De brand in de Klinkse bossen is vermoedelijk toch aangestoken. De politie heeft in het gebied sporen gevonden die daarop wijzen. Eerder werd aanhoudende droogte als oorzaak genoemd. Eind maart ging 2,2 hectare bos tussen Kapellebrug en Klingen in vlammen op. Getuigen hebben daar 2 jongens gezien en de politie vraagt hen om zich te melden. Op het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee maken spelletjes als Rummy Cup, Zeeslag en Pim Pam Pet een comeback. Nu leerlingen sinds een week geen gebruik meer mogen maken van hun smartphone, ontstaat er een run op de spelletjeskast. Ik heb letterlijk een boodschappenlijstje en ik heb boven nog een boodschappenlijstje. Dus ik ga straks op jacht naar koehandel, de beverbende, weerwolven en allerlei spelletjes die ze leuk vinden.
Tijdens de pauze wordt duidelijk wat het effect is van een leven zonder telefoon. Dus wel een stuk gezelliger om gewoon met iedereen een beetje te praten en spelletjes te doen. Ik merk inderdaad wel dat dat leuker en beter werkt of zo. Het bevalt dus goed, maar je hebt natuurlijk altijd de uitzondering op de regel. Het is wel leuk, vooral met mijn vriendinnen. Alleen, ja, TikTok is leuker, vind ik. In de balkons van 4 flats in Middelburg zitten scheurtjes en betonrot. En dat is al bijna een jaar zo. De balkons worden nu gestut met zogenaamde stempels. Bewoners vragen zich af hoe en vooral wanneer de verhuurder de problemen op gaat lossen. Nu worden we gewoon compleet in het duister gehouden eigenlijk. En ja, daar ben ik niet zo van. Ik wil gewoon duidelijkheid hebben. Bewoners van de flats kregen een jaar geleden een brief van verhuurder Woongoed. En daarin staat dat in de balkons scheurtjes zijn geconstateerd. En dat zou slecht zijn voor de wapening. Uit voorzorg worden er stempels geplaatst, maar die staan er nu al maanden. Bijna een jaar nou. En ja, ik ben eigenlijk na 3 maanden ben ik eens gaan bellen van... Hey, wat is de bedoeling? Horen we hier nog wat van? Ja, je krijgt binnenkort een brief, onderzoek is nog gaande. Nou, zo heb ik al meerdere keren gebeld en elke keer wordt er gezegd... Ja, er komt een brief, er komt een brief. Nou, ik heb een brief, maar niet over de balkons. Over wat dan? De huurverhoging. En nu is de maat vol. Danielle wil antwoorden op haar vragen, maar hekelt de manier waarop Woongoed communiceert. We proberen daar vooral duidelijk in te zijn. En nou ja, dan blijkt dat daar wat gemengde reacties op zijn. Woongoed heeft een aantal informatiebrieven naar de bewoners verstuurd, maar de laatste dateert alweer van december. En dan de balkons. Wat Woongoed betreft heel simpel. Ze onderzoeken nu op welke manier ze die gaan herstellen. Maar waarom duurt dat dan zo lang? Vraag ik me dan af. Nou ja, dat zijn trajecten die, dat gaat niet 1, 2, 3. De adviseurs daarin die hebben daar tijd voor nodig. Dat soort zaken moet je ook afstemmen met onder andere de overheden. En ja, daar gaat gewoon echt veel tijd over, omdat het gewoon zorgvuldig gedaan moet worden. Het duurt Danielle te lang en daarom neemt ze het heft in eigen hand. Ze probeert met een handtekeningenactie zoveel mogelijk mensen bij elkaar te brengen om zo op te staan tegen Woongoed. En omdat er verschillende etniciteiten in het gebouw wonen, heeft ze de brief geprint in het Nederlands, Engels en Arabisch. Waar ben je bang voor? Ja, dat ze toch gewoon gaan afwachten tot het gewoon een keer echt gewoon goed misgaat, zeg maar. Er zijn een paar balkons die zijn volgens mij nog slechter aan toe als de mijne. En ja, want als je niks te horen krijgt, dan ga je toch een beetje bang worden van hoe lang duurt het voordat het een keer instort. Woongoed hoopt na de zomer van dit jaar met nieuws te komen. Maar Danielle en ook andere bewoners denken al te weten wat de boodschap wordt. Zij vermoeden dat de flats helemaal gesloopt worden. Nou, de sloop, dat is erg vroeg om daar nu al over te spreken. En dat is nu nog niet van toepassing. Het draait uiteindelijk het gewoon allemaal vooral om geld. Weet je, en de mensen komen een beetje op de tweede plek. De bewoners van de flats worden niet gecompenseerd door Woongoed. Zij zeggen namelijk dat door de stempels de balkons veilig genoeg zijn. Een spannende dag voor alle Songfestival-fans. Cloud staat vanavond in de halve finale. Fans heeft hij in ieder geval genoeg op basisschool Het Element in Middelburg. Al vinden ze de andere liedjes, zoals die van Oekraïne, ook erg leuk. Nederland is nog niet echt de favoriet in de klas. Hier denken ze dat andere landen meer kans maken het grootste muziekfestival ter wereld uiteindelijk te winnen. Ik ben wel voor meer. Ik ben voor Zweden, wel Noorwegen en IJsland. En waarom dan niet Nederland? Ik vind Hij heeft wel een leuk liedje, maar niet echt een liedje die ik zo heel leuk vind. Maar hij zou sowieso wel in mijn top 10 staan. Ik denk Zweden, die staat bovenaan in alle peilingen, maar ik hoop zelf Malta, dat is mijn favoriet. Waarom Malta? Vind ik gewoon een heel leuk liedje, daar staat echt een iconic diva en die heeft een fantastisch nummer, het heet Surfing en ik vind het gewoon heel leuk. Ik hoop dat zij wint. Gelukkig zijn er ook nog fans van Cloud. Imanda uit groep 6 kan het liedje zelfs zingen. La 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 fi. La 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 fi. La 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 fi.
Er is wel nog één probleem. Het Songfestival duurt tot laat in de avond. Mogen de basisschoolkinderen in Middelburg wel zo lang opblijven? Tot met Nederland mag je van mij sowieso weg. Als je ouders daarover willen bellen, prima blijven. Kijk, dat is nog eens een juf. Daar mogen ze gewoon opblijven. Op onze socials vind je een Songfestival bingo kaart. Een Zeeuwse versie. Kun je lekker afstrepen vanavond. Het was zonnig en droog met temperaturen ruim boven de 20 graden. Wel stond er vanmiddag een vrij stevige oostenwind. Ook morgen zon met af en toe wat sluierbewolking, een graad of 20. Maar 's middags dan daalt op de stranden de temperatuur vanwege die harde wind. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.